Ja, dames en heren, het derde onderwerp dat gaat over de vredesboot. Na jarenlang demonstreren en ageren dachten een aantal oude vredesactivisten, nou moet die oorlog maar eens een keertje in een museum. En ze kochten een boot die ze gingen inrichten als museum en hopen dan dat dus de jongere generatie daar lering uit trekt en dat ze in de gaten krijgt hoe absurd eigenlijk geweld en oorlog is. We praten met de coördinator van die vredesboot, Nico Faber. Welkom in de studio, Nico Faber. Ja. Wat kan je eigenlijk zien in die vredesboot straks? Nou, in eerste plaats, we beginnen met een bepaalde introductie. We hebben een film laten maken waarin de nachtwacht centraal staat. En De nachtwacht? De nachtwacht van Rembrandt. Ja, Wat heeft die er nou mee te maken? Ja, die heeft iets mee te maken. Want daar komt dan dus, staat er die lange man van dat schuttersveld met die grote lans. En die komt naar buiten. En die gaat met die kinderen dus een discussie aan. Van, ik ga met je vechten. Waarop die kinderen zeggen van, ja, dat is niet eerlijk. Jij met een lans en wij zonder. Ja, zegt hij, maar gaat het daar nou om? Gaat het om of ik een beter wapen heb? Of gaat het erom of ik gelijk heb? En dat is eigenlijk wat er op die vredesboot moet gaan gebeuren. Wij willen dus aan de brugklassers en aan groep 3, 4, 5 van het voortgezet onderwijs duidelijk maken dat geweld op zichzelf geen probleem oplost, want het in het leven dus aankomt op gerechtigheid, op eerlijkheid, op gelijk hebben. En dat dus je niet gelijk hebt omdat je een zwaardere bom hebt of een beter mes. Dus je begint eigenlijk al het recht van de sterkste ter discussie te stellen. Precies. En dat is ook als antwoord op de oproep van de Nobelprijswinnaars van de Vrede. Die laatste 20 hebben een oproep gedaan via de Verenigde Naties, ook voor de Nederlandse regering, om het eerste decennium van deze eeuw te gebruiken om jeugd op te voeden in een cultuur van vrede en geweldloosheid. Ja, maar het gaat dus niet alleen over oorlog, het gaat ook gewoon over geweld op straat en geweld in de buurt. Ja, in de sport, in het uitgaansleven, wat een uitstraling heeft in de internationale politiek. Ja. Het vanzelfsprekende dat je conflicten oplost met geweld is ook natuurlijk iets wat gewoon op straat gebeurt. Ja. Kinderen zien het anders. En als je, zoals onze tv-geweld mensen, dan merken dat hoe meer geweld op de tv wordt gepresenteerd, hoe meer kinderen agressief worden. Maar dan hebben jullie ook een geweldige dobber, want de maatschappij verhardt ook wel enigszins. Geweld wordt nu op sport verbroederd, zei men vroeger. Nou, dat durf ik niet in de mond te nemen. Geweld in de voetbalsport is bijna normaal geworden. Ja. Op school, kinderen vechten, dat deden ze altijd al hoor, maar het wordt dus toch gewelddadiger. Ja, het wordt agressiever, ja. Dit is natuurlijk zo, maar dat is juist de reden. Ja, dat begrijp ik wel. Maar nou hebben jullie, want die boot, die moet nog die hebben nou een boot gekocht, hè? Dat was al een ideaal van een jaar of wat. Maar ondertussen zijn jullie ook wel met een reizende tentoonstelling rondgegaan. En mijn vraag is nu, jullie hebben die tentoonstellingen met dus die entree van die Rembrandt, et cetera, al een paar keer gedaan. Wat voor reactie kreeg je daarop? Nou, we hebben dus deze introductie, die is nog niet gedaan. Oh nee, maar je hebt wel andere tentoonstellingen. Maar we verhuren tentoonstellingen doen. En dat gaat naar bibliotheken, naar organisaties, naar verenigingen. Die huren bij ons een tentoonstelling voor een bepaalde weken. Ja. En als ze dus zuinig zijn, dan zorgen ze zelf voor het vervoer heen weer. Ze zetten hem zelf op en brengen hem dan netjes weer terug. Maar laat ik terug. zeggen, die tentoonstelling wordt dan opgezet. En dan is er plaatselijk een bepaalde groep die dan ook weer mensen, met name kinderen neem ik aan, schoolkinderen, mobiliseert om daar naartoe te gaan. Gaan ze dan klasgewijs zijn of zo? Nee, dat is wel de bedoeling van de boot. Dat we dus, daar zijn we dus mee bezig, het opzetten van plaatselijke platforms. Om die scholen te mobiliseren. Als we binnenkomen, dan beginnen we dus met de boot, stellen we ons voor. Om dan dit initiatiefcomité van die plaats uit te nodigen en het onderwijs en personeel, om hun te laten zien van, nou, wat kan je er zien, wat heeft die boot te brengen. Want het gaat ons niet om
Om een propagandaschip. Nee, maar nu laat ik zeggen, in afwachting dat die boot klaar is en gaat varen, hebben jullie die reizende tentoonstellingen. Maar hoe krijg je daar het publiek voor dan? Is daar dan niet een groep die dus klasgewijs mensen daar naartoe stuurt? Of zeg je gewoon van, ja, het staat in het plaatselijke blaadje dat die tentoonstelling is. En aangezien een plaatselijke groep is die het organiseert, heeft het een bepaalde impact. Ja, we hebben nu een tentoonstelling over die Indië-weigeraars. Die hebben we in het Verzetsmuseum in Gouda gehad. Nou, ik bedoel, dat heeft 6 weken gelopen. Dat heeft dus 19.000 bezoekers opgeleverd. 9 à 10.000? Ja, ik bedoel, gewoon mensen die... Nou, dit is natuurlijk ook een bijzonder onderwerp hoor. In deze tijd met aan de ene kant een soort rechtsherstel van de Indië-strijders en aan de andere kant de discussie over de koloniale oorlog. En als je dan in die tijd de dienstweigering tussen gooit, dan maak je het wel moeilijk. Maar springen jullie ook op actuele zaken in, zoals Kosovo bijvoorbeeld, of Eritrea, Ethiopië? Nee, we zijn geen vredesorganisatie. Wat we wel doen is dat we dus aan vredesorganisaties hulp bieden om de dingen op een nieuwere manier, op een modernere manier te brengen. Wij brengen de boodschap van geweldloosheid is niet anders als vroeger de directeur van de oude HBS. Je had dezelfde verhalen 40 jaar, 50 jaar geleden tegen de mensen. Jongens, wat ga je nou knokken? Wat is dat voor een wereld waar je gaat knokken? Maar ja, het gesproken woord is niet meer het beste propagandamiddel om dingen duidelijk te maken. Nee. Door de ontwikkeling van de film, de televisie en al die dingen meer. Vragen jonge mensen naar een snellere manier om dingen op te pakken. Je laat het eigenlijk zien, historisch gesproken. Ja, historisch. Wanneer er oorlogen waren, waar, waarom. En met als extra accent van hoe zinloos het eigenlijk was. Nou, ik zal je een voorbeeld geven. We hebben dus een film gemaakt, tv-geweld. Over het geweld op de tv. Nou, dat kan je dan kijken, dat is dan 10 minuten, dan druk je op de knop en dan gaat de camera lopen en dan heb je een 10 minuten filmpje. Zie je wat geweld bij kinderen... Hoe ze proberen zich te wapenen tegen dat geweld wat ze eigenlijk niet willen zien. Dat is één. Daarnaast hebben we dus nu een computerspel. Daarnaast over dat tv-geweld. En dan kun je dus zelf je mening gaan bepalen van wat is de consequentie van die mening. Vind je dat vrij moet worden laten vertoond? Nou, dat heeft dan bepaalde consequenties. Nou, en dan moet je met je muis verder, want dan moet je zeggen, ja, maar die consequenties heb ik niet. Ja, dus de hele educatieve programma's, wie maakt dat? Zijn dat mensen die daar heel goed in zijn, in tv-programma's? Zijn het vroeger onderwijzers, welzijnswerkers? Ja, dat zijn allemaal van die gekken, ja. Ja, ik bedoel, we hebben nu natuurlijk 2 cineasten in dus we kunnen op elke avond dat we open zijn op de boot een film draaien. Ik bedoel, dat is van een film die we zelf gemaakt hebben tot bijvoorbeeld een Gandhi-film. Die nog steeds functioneert. We hebben dus mensen die dus ideeën vertolken in video's en in films. Maar we krijgen ook veel. Ik heb verleden week nog 8 mm films gekregen met geluidbanden van een van de Amsterdammer die vond dat hoort in het museum. Maar zijn er allemaal de mensen die daaraan meewerken, vrijwilligers, zijn het allemaal van die oude vredesactivisten? Of komen er ook al heel veel jong volk bij? Nou, dat is natuurlijk gelukkig dat we, doordat we op een andere manier werken, weer een nieuwe soort mensen hebben. Die feestbeweging, die gemiddelde leeftijd, die loopt alsmaar op. We krijgen allemaal meer mensen met kale haren en grijze haren. Dat is niet erg, want dat zijn mensen die dus een heel leven lang... Die mogen er ook zijn. Die moeten er zijn. Die hebben dus een heel leven lang die vrede... En die dragen nu nog financieel die vredesbeweging. Hè? Ja, maar dat wil ik ook vragen. Wie financiert dat dan? Ja, want jullie hebben zo'n schip gekocht. Dat moet je gaan verbouwen, dat moet je inrichten. Nou, wat zou dat kosten? Gauw, laat ik eens zeggen, een ton misschien of zo? 2 ton. We hebben 2 ton al uitgegeven. Ja, we hebben 2 ton al uitgegeven. Ja. Nou, en hoe krijg je dat bij elkaar? Donateurs. We hebben alle subsidies die we dus nog hebben aangevraagd, structurele subsidies, hè?
Ja. Ze zijn afgewezen. Tot nog toe. Ja, dat je bent nog nooit bij een of ander ministerie of bij een of andere... Nee, ze hebben namelijk een nieuwe truc bij de Nederlandse overheid bedacht. Dat je maakt dus van tevoren een plan waar je subsidies aan wil geven. Nou, dat noem je dan je plan, dat is dan je cultuurplan. En als je dus een aanvraag in doet, zeg je nou, voor de eerste 4 jaar bent u niet aan de beurt, want u staat niet in dat plan. Ja, maar ik zeg, je hebt er nog zo'n heel dik boek van subsidiegevers. Ja. Van Chris Bennett Fonds tot en met... Nou, er zijn zo ontzaglijk veel subsidiegevers. Maar is het allemaal mislukt? Nee. Daar zijn jullie nog mee bezig? Daar zijn we net mee gestart. Ik bedoel, we zijn net bezig met die fonds. Nog moet je al 2 ton uitgeven, alleen maar... Van aan de boot. Donateurs, maar ik bedoel, ja, waar je het aan uitgegeven hebt, dat vind ik niet zo interessant. Of dat geloof ik wel, dat het allemaal goed terecht komt. Maar dat je 2 ton bij elkaar krijgt van particulieren die een gift geven. Ja. Dat vind ik heel. En maar er bij die in één keer een ton gaven, een of andere. Nee, er zijn er wel bij die dus een legaat hebben gegeven bij hun overlijden. Zo denk ik heb mijn heel leven lang voor de vrede gevochten. En ja. Nou ga ik... En mijn kinderen die gaan er toch maar een caravan of een tweede auto verkopen. Ik ga dat voor die vredesboot bestellen. Nou, onder andere Dick Prins heeft dus een behoorlijk bedrag gestort. Dick Prins? Dick Prins, de man van het verzuimen. Is hij nou dood? Ja, steeds 7. Ik had het idee die man het eeuwige leven had. Waar er ook gedemonstreerd werd, kon niet schelen waarover. Hij met zijn blaadje over zwaar en ploeghuizen was altijd aanwezig. Die is nou dood en heeft dus over zijn dood heen toch nog weer een behoorlijk bedrag gegeven. Maar ik bedoel, we hebben meer dan 1000 mensen die dus een jaarlijks een bedrag overmaken voor deze boot. Ja. En nu die boot er is, nu worden dus nieuwe acties gevoerd. Dat merk je dat mensen daar nu het gevoel hebben van nou gaat het serieus worden. Dus als ik nou niet betaal, dan ben ik schuldig dat het niet lukt. En wanneer is die klaar? Want die boot is er, jullie zijn aan het verbouwen, hè? Ja, nee, we zijn nu eerst klaar. Je bent nu het inrichten. Het is een boot of zo? Jazeker. Die boot is dus eigenlijk een boot uit de sloopregeling. Dat is heel ingewikkeld, maar laten we maar zitten. Maar vanuit die sloopregeling heeft hij 2 jaar stilgelegen. Nu hebben wij hem dus met toestemming van het ministerie dus toch mogen aankopen. Het ministerie van Waterstaat. En nu is hij is vaak klaargemaakt in Sluiskeel, want daar wacht hij, daar hebben we hem gekocht. Nou gaat hij dus is hij naar de werf in Hendrik in de Ambacht. Dan wordt hij uit het water getrokken, dan wordt hij van onderen helemaal nagekeken en wordt hij geteerd. Als er niks dan is hij ook helemaal verzekerd. Dan moeten al die suikerdingen eraf. Die suikertanks. Ja, het is een suikertanker. Oh, dat weet ik veel. Het is mooi, die suikertanker. En dan houden we 1 grote museumruimte over van zeg maar 30 bij 6. Ja. En die moet multifunctioneel worden ingericht. Ja. Nou, dan gaat in ieder geval al een filmzaal uit. Maar alles bij elkaar, dat duurt toch een half jaar? Oh nee, meer. Oh. Door de problematiek die het ministerie heeft aangebracht, voor elke oplossing die wij hebben gegeven, vonden zij weer een nieuw probleem. Ja. En waarbij zij dachten van, waarom moeten die mensen die boot? Nou, uiteindelijk hebben we alle dingen opgehaald. Toen ging de sloper die boot moest lopen failliet. En toen kregen we te maken met een curator. En toen een curator met de rechtercommissaris. Dat ga ik helemaal... Maar laat ik zeggen, dan duurt het toch een jaar? Hij gaat nu in, zeg maar... Hij wordt dus nu, die tanks worden eruit gehaald. Dan hebben we een open dek. Dat moet dus provisorisch dicht. Maar we gaan in Utrecht. En in Utrecht wordt hij dan klaargemaakt wat ijzer betreft. Dan wordt het dek gelijk gemaakt. En de dek, dat kunnen we dus straks een tent op zetten. Daar kunnen we toneel spelen. Nou, bespaar me maar al die technische ontwikkelingen. Want ik geloof vast en zeker en we dat we het allemaal hartstikke goed doen. Maar voorlopig... Het duurt dus nog een jaar, 1,5 jaar misschien. Maar we gaan in mei naar Rotterdam. Oh. Daar hebben we een lichtplaats en daar gaan we dus onze ondersteuning geven aan Rotterdam, culturele hoofdstad van Europa. En daar hebben we Amsterdam? En daar hebben we een taak gekregen om een discussie over vrede en geweldloosheid te organiseren. Ja, en wanneer komen jullie Amsterdam en omgeving? Nou, als ik het inschat... In zomer 2001. In zomer? 2001? 2000. Nou, tegen die tijd dan kom je nog... Nee, 2002 natuurlijk. Oh, 2002? Ja, zomer 2002. Oh. Ja.
Want wat wij hier natuurlijk ontbreekt is een groot aantal deskundigen. Ja. En wij willen dus... Maar jullie hebben wel al een kapitein? Ja, we hebben een kapitein, ja. Kijk eens aan. We hebben een kapitein, een bootman. We hebben dus een aantal technische lieden die dus... Nu zijn we bezig met de slaapplaatsen in orde te maken. Want in januari kan je dus, als je medewerker wil verlenen, kan je ook op de boot slapen. Dat willen we ook graag. Vrijwilligers voldoende. Eigenlijk wat jullie vooral nog nodig hebben, dat zijn donateurs. Die laatste ton bij elkaar brengen. Ja, want wat het probleem is, als je het modernistisch... dingen die bij jeugd wil aanbrengen, moet je moderne apparatuur hebben. Ja. Die is gewoon hartstikke duur. Ja. Je kunt niet meer volstaan met... je kan niet met een soort vredeschansenbord beginnen. Nee, en ook niet met een tv. Ik bedoel, er moet grootbeeld tv zijn. Er moet een boek zijn van 2x2. Het moet aantrekkelijk zijn voor jonge mensen te denken, hey, afgezien of ik het er mee eens ben, maar het is een swingende boel daar. Ja. Ik ben het er niet mee eens als hij weggaat, maar ik heb me wel 2 uur ik heb wat informatie kunnen krijgen via wat geleerd van internet en gedoe, et cetera. Zeg, Nico Faber, heel veel succes met je vredesboot. En we zullen nog wat foto's projecteren over die prachtige boot van je. Ja. Je zit nog wat ongerust ergens te graaien. Had je iets vergeten of zo? Ja, ik heb nog wat vergeten. Want misschien zijn mensen die wat meer informatie willen hebben. Ja? Die kunnen naar de website van het museum. www.vredesmuseum.nl of schrijven naar de Miernassastraat 1 in Amsterdam. Of bellen naar mij. Ja. Ik woon in Leiden. 071 5211 472. En daar kun je dus op alle mogelijke wijzes dus je aanmelden als we zullen het zo eventjes op het scherm brengen. Zeg, hartelijk dank. Graag gedaan. En dat was Spotlight van Hans Beerends. En het nummer voor het Museum voor Vrede en Geweldloosheid is 071 5211 472. We halen het nog een keer. 071 5211 472. En ook volgende week is Hans Beerends natuurlijk weer met onderwerpen uit de hele wereld. In Spotlight. Op Kleurnet. Zaterdag om 4 uur, 7 uur en 10 uur.